In dit filmpje zal ik tonen hoe je een basis situatieschema opmaakt in Schematicals. Een basis situatieschema bedoel ik een situatieschema met verlichting, stopcontacten, schakelaars. Niet zozeer met speciale schakelingen zoals met contactoren of impulsschakelaars of via domotica. In een voorgaand filmpje zagen we hoe we een project kunnen opstarten, waarin we ook de kenmerken van een installatie hebben aangemaakt. We zagen ook hoe we een verdeelkast konden samenstellen en hoe we een grondplan konden tekenen. Nu, op basis hiervan kunnen we dan verder gaan om een situatieschema op te stellen. Daarvoor gaan we naar de tab Situatieschema, waarin er onmiddellijk gevraagd wordt op basis van welk grondplan je een situatieschema wil aanmaken. We hebben twee grondplannen, eerste verdieping en gelijkvloers in dit geval. Ik kies hier voor het gelijkvloers, het grondplan van het gelijkvloers. Oké. Daarna moeten we een unieke naam geven aan het situatieschema. Ik noem dit eventjes SS1. U ziet het werkblad met daarin het grondplan dat wij opgemaakt hebben voor het gelijkvloers. Dit wordt dus de basis van ons situatieschema. Bovenaan in de menubar kan je enerzijds gaan inzoomen op het blad en met de roller op de muis kan je ook, afhankelijk van waar de muis staat, hier rechts op scherm, kan je boven en naar beneden. Sta je meer onderaan, kan je naar links en rechts schuiven met de roller. Ook het formaat van de symbolen kan aangepast worden. Plaats ik bijvoorbeeld een stopcontact, staat dit formaat op 70%. Wil ik de symbolen groter, dan plaats ik deze op 100% bijvoorbeeld. En dan ziet u dat het symbool veel groter op het plan staat. Verder bovenaan het menu zie je ook de meeste componenten die je kan plaatsen op je situatieschema. Stopcontacten, symbolen van verlichting, schakelaars, toestellen die hier met een drop-down menu te kiezen zijn, overige componenten en hier de componenten in verband met uw PV-installatie met de zonnepanelen, waar een apart filmpje zal voor gemaakt worden. Verder zie je hier ook nog de symbolen voor alarmsystemen. Dit zijn enkel symbolen, buiten enkele elementen die u ook kan aansluiten op het 230 volt netwerk. Voor de rest zijn het allemaal symbolen die je kan plaatsen op het situatieschema, maar niet zozeer een verbinding hebben met elkaar. Dit worden dus losstaande elementen op het plan. Beginnen we even met het opzetten van een lichtpunt op je situatieschema. Daarvoor kiezen we het lichtpunt naar keuze. In dit geval neem ik een aansluitpunt. En wij plaatsen dit op het schema. Daarna kan je dit nog verslepen naar de plaats dat je zelf wil. Nadat we een verdeelkast hebben aangemaakt, heeft Schematicals ook automatisch al uw eendraadschema, de basis van het eendraadschema opgemaakt. Zoals u hier ziet. Dit lichtpunt gaan we nu toekennen aan een stroombaan via de attributen. Stroombanen zijn alle automaten die we hebben opgenomen in onze verdeelkast eerder. Merk op dat in de verdeelkast ik aan deze automatische schakelaars ook labels heb gegeven. Zoals hier
voor aan te geven dat het gaat over een verlichtingskring. Dat deze automaat eigenlijk bedoeld is om een verlichtingskring te voeden. Automaat C is bijvoorbeeld voor het fornuis. Dit maakt het kiezen van de stroomkring hier op het situatieschema iets wat eenvoudiger. Als ik het stroombaan kies in de drop-down menu, ziet u dat ik zowel de kringnaam heb, A, B, C, D, E enzovoort, in verdeelkast 1, maar ook het label. Dit maakt het voor mij gemakkelijker om te kiezen welke automaat voorzien was voor een verlichtingskring. In dit geval kies ik automaat D. U ziet, deze krijgt de benaming D1. Gaan we kijken op het eendraadschema, zal je zien dat op D1 het verlichtingspunt is aangebracht. Verder kunnen we in de attributen van dit lichtpunt, dit aansluitpunt, ook nog het type van verlichting gaan aanpassen. Net zoals hier bovenaan in het menu, kan je hier gaan kiezen om er bijvoorbeeld een spot van te maken. Om het symbool aan te passen op het situatieschema. Uiteraard zijn er ook nog andere attributen, zoals hier het waterdicht zijn, half waterdicht zijn van de behuizing van uw lichtpunt. Is er een ingebouwde schakelaar. Eenmaal je hier iets kiest, zie je ook dat het symbool aangepast wordt. De attributen. Lokale drukknopsturing, draadloze sturing, geprogrammeerde sturing, detectiesturing, uitbreiding met drukknopsturing zijn bedoeld voor domotica toepassingen, meer bepaald voor de draadloze domotica toepassingen. Zoals Philips Hue verlichting enzovoort. Wanneer we hier één van kiezen, zal het symbool ook aangepast worden naar het nieuwe array. Bijvoorbeeld een draadloze sturing, een verlichtingspunt met een draadloze sturing, met een detectie erin, krijgt dit symbool. Volledig conform het array. De aansluiting via een aftakdoos zal besproken worden in een later filmpje. Ook aan de lamp, of aan het lichtpunt, of aan een kring, kan hier een label gegeven worden, zoals bijvoorbeeld de plaats waar dit verlichtingspunt zich bevindt, in dit geval de garage. Dit label zal ook op het eendraadschema mee getoond worden, zoals u ziet. Een transfo maak je aan door in het veld achternaam gewoon een naam te typen, zoals trafo 1. In het type geef je aan welke soort transfo het is. Laten we zeggen 24 volt DC. U kan hier ook zelf een waarde intypen, een eigen tekst. Eenmaal we dit een naam gegeven hebben, zal er ook een transfo geplaatst worden op het eendraadschema. Hetzelfde geldt voor een kilowattuurteller. Is er een aparte kilowattuurteller voor dit lichtpunt voorzien, dan typen we hier ook een naam. En aangesloten op zal enkel van nut zijn wanneer we een kilowattuurteller hebben die aangesloten is op een domotica systeem. Dit is voor later. Overige attributen heeft te maken met het schakelen van dit verlichtpunt, waar we dadelijk op terugkomen. Zoals je ziet op dit draadschema, krijgen we dus hier ook een kilowattuurteller met de naam die wij eraan gegeven hebben, de transformator en het lichtpunt. Om dit lichtpunt nu te verbinden met een schakelaar, gaan we een schakelaar kiezen in het menu bovenaan.
Ook hier, we klikken de schakelaar aan, plaatsen die op de plaats waar deze schakelaar in werkelijkheid staat en we passen de attributen eventueel aan. Zoals bijvoorbeeld een tweepolige schakelaar zou nemen, het symbool past zich aan naar een tweepolige schakelaar, een trekkoord enzovoort. Ook hier hebben we enkele veldjes die te maken hebben met het draadloze domotica systeem dat er eventueel is. De montage of het opbouw of inbouw is. En of deze schakelaar in de verdeelkast zit. In dit geval is dit niet het geval. En je kan ook een label geven, een naam aan deze schakelaar. Een naam die ook weer op het eendraadschema zal vermeld worden. Deze schakelaar moeten we nu gaan verbinden met dit verlichtpunt. Dat kan op twee manieren. De eerste manier is in de attributen aangeven dat deze schakelaar een verlichtingspunt schakelt. U ziet hier, onder verlichtingspunten hebben we op dit moment nog maar één keuze, namelijk de verlichting van de garage op kring D, D1. Wanneer ik hier ja klik, zal u zien dat de D1 ook bij de schakelaar komt te staan. En als we op het eendraadschema gaan kijken, ziet u dat de schakelaar voor het verlichtingspunt wordt getekend. Een andere manier om deze schakelaar te verbinden met het lichtpunt, en dat is een snellere manier, is door de schakelaar te selecteren, de controltoets op je toetsenbord ingeduwd te houden en met de muisknop ingedrukt verslepen naar het lichtpunt. Lost u daarna de control en de muisknop, dan ziet u dat hier ook de verbinding gemaakt is. Door op het eendraadschema te klikken op de schakelaar of het verlichtingspunt, keer je ook terug naar het situatieschema, naar de plaats waar dit verlichtingspunt zich bevindt. Dit is een voorbeeld van een enkelvoudig verlichtingspunt met een schakelaar. Om nu bijvoorbeeld een kring aan te maken met 2 of 3 spots die achter één schakelaar zitten, kiezen we bijvoorbeeld hier bovenaan onder verlichting voor de spots en plaatsen we de spots die we op een gedeelde kring willen plaatsen op het situatieschema. Deze 4 spots willen we nu op één kringnummer zetten en laten schakelen door een schakelaar. Om dit te doen, gaan we deze spots in een multiselect gaan opnemen. We gaan ze allemaal samen selecteren. Dit doen we door de eerste spot te selecteren, met de controltoets ingeduwd de volgende spots mee te selecteren. U ziet nu ook dat onze attributen hier veranderd zijn. Op dit moment kunnen we gaan kiezen om ze alle 4 op een stroombaan te zetten. Doe ik dit bijvoorbeeld op D, dan zal u zien dat elke spot zijn aparte kringnummer krijgt. D2, D3, D4, D5. Selecteer ik nu door opnieuw deze knoppen. Dit kan ook door te slepen met uw muis. Alle elementen die binnen het rechthoekje zitten, het selectievakje zitten, worden opgenomen. Ze moeten 100% in het selectievakje zitten. Ik haal die eventjes van deze kring af. Wil ik ze nu opzetten als een gedeelde kring met hetzelfde kringnummer, dan moet ik hier gaan aangeven dat het gaat over een gedeelde kring. Ik kan kiezen tussen een nieuwe gedeelde kring, waarbij alle kringen uit onze verdeelkast als keuzemogelijkheid zijn. Of ik ga aan een bestaande kring toevoegen. Kies ik hier D1, dan zal je zien dat alle spots
op dezelfde kringnummer komen als het aansluitpunt van daarnet. Ook op het eendraadschema ziet u dat deze nu op 1 kringnummer zitten. Dit was echter niet wat we wouden doen. Wij wouden dit als een aparte kring opzetten met hetzelfde kringnummer. Hiervoor gaan we gewoon kiezen voor een nieuwe kring. Op dezelfde kring, D, plaatsen we nu een nieuwe gedeelde kring. Hierdoor krijgen alle spots kringnummer D2. Ook op het eendraadschema staan deze nu op een aparte kringnummer. Wanneer we nu deze spots willen schakelen, kiezen we een schakelaar in ons menu, plaatsen die weer op de plaats waar hij moet staan en verbinden die weer met de controltoets en de muis naar de kring. Zoals je ziet staat nu de schakelaar voor de 4 spots. Passen we deze schakelaar nu even aan naar bijvoorbeeld een wisselschakelaar en plaatsen we nog een wisselschakelaar en een kruisschakelaar op het situatieschema, dan kunnen we deze ook weer heel snel gaan verbinden met deze kring en zal je zien dat de wissel- en kruisschakeling op het eendraadschema wordt getekend. We hebben nu gebruik gemaakt van schone schakelaars, maar we kunnen dit ook doen met melders, dus bewegingsmelders, aanwezigheidsmelders of andere type schakelaars. Kijken we nu even naar de stopcontacten, naar de contactdozen. We kiezen een stopcontact of contactdoos, enkelvoudig, dubbel of drievoudig. Kunnen we straks nog aanpassen via de attributen. Ik kies in dit geval voor een enkelvoudig stopcontact en ik plaats dit op mijn plan. U ziet, wanneer ik een stopcontact plaats, wordt deze loodrecht op de muur geplaatst. Afhankelijk van waar op de muur, links of rechts, onder of boven, zal het stopcontact georiënteerd worden in de juiste richting. Ik plaats nu enkele stopcontacten. En voor de stopcontacten geldt hetzelfde als voor de verlichtingspunten. Via de attributen kan ik zo'n stopcontact gaan aansluiten op een bepaalde kring. In dit geval kring G. U ziet, dit krijgt kringnummer G1. Wil ik echter sneller werken, dan kan ik ook weer de stopcontacten in een multiselect modus nemen. Om nu sneller te kunnen werken, bij het toekennen van stopcontacten aan bepaalde kringen, kan ik ook de stopcontacten in de multiselect modus nemen. Door weer met de controltoets ingeduwd en bepaalde volgorde de stopcontacten te selecteren. Wanneer ik deze nu toeken aan de kring, weer kring G, zal je zien dat deze kringnummer G2, G3 en G4 krijgen. Dit is de volgorde waarin ze geselecteerd zijn geweest. Een andere mogelijkheid is ook om bij het plaatsen van de stopcontacten de stopcontacten in een multiselect modus te pakken via de sleepfunctie van de muis. Net zoals daarnet zullen alle elementen die in dat selectievak 100% aanwezig waren, geselecteerd zijn. Wanneer ik ze nu toeken aan een kring, laten we zeggen kring hash, dan zal een volgorde van kringnummers gegeven worden in functie van de volgorde waarin ik de stopcontacten heb geplaatst op het plan. Ik heb dit stopcontact eerst geplaatst, dit tweede, derde enzovoort. Wanneer we op het eendraadschema gaan kijken, zal je zien dat stopcontacten op kring G en kring hash toegevoegd zijn.
Zoals gezegd, kunnen we dit hier in de attributen ook weer gaan aanpassen. Bijvoorbeeld door hier een dubbel stopcontact van te maken. Je kan hier ook driefasige stopcontacten gaan definiëren en zo verder. De attributen op zich spreken voor zich en ook hier heb je weer de attributen voor de draadloze sturingen, draadloze domotica-systemen, zoals UV-lampen en toestanden. Inbouw-opbouwinstallatie. De hoogte waar dit stopcontact gemonteerd wordt het bijvoorbeeld op 1,50 meter hoogte gemonteerd, kan u dat ook op het schema aangeven. Aan de stopcontacten kan ook weer een label gegeven worden, een naam gegeven worden, dat dan mee wordt afgedrukt op het eendraadschema. Is er een transfer voor of een kilowattuurteller, is net zoals bij de verlichtingspunten hier aan te geven. En ook de schakelingen. Ik kan ook toestellen gaan aansluiten op een stopcontact. Plaats ik hier even een stopcontact voor een wasmachine en ik plaats die op de kring van de wasmachine. O. En ik heb hier eentje voor een droogkast, de P. Wanneer ik nu mijn droogkast op deze kring P wil aansluiten, kan ik dit doen via de attributen van het stopcontact. En in de aangesloten toestellen aangeven dat er een droogkast is aangesloten. Ik kan er meerdere aansluiten op één stopcontact. In dit geval kies ik gewoon één droogkast. U ziet nu dat deze droogkast aangesloten is op het stopcontact. Maar het kan ook op een andere manier. Je kan een toestel kiezen uit de lijst. In de menubalk. Ik kies een wasmachine. Ik plaats dit op mijn situatieschema en ik sleep dat over het stopcontact dat voor het wasmachine bedoeld is. Op die manier kan je ook weer je toestel gaan verbinden met het stopcontact. Kijk op de eendraadschema naar de kring O en P, dan ziet u dat het wasmachine en de droogkast is aangesloten. Om terug te komen op het toestel, je kan ook een toestel kiezen, bijvoorbeeld een ventilator, en deze plaatsen op de plaats waar die in werkelijkheid staat. En je kan deze ook weer gaan aansluiten of op een stopcontact, maar ook rechtstreeks op een kring. Daarom kiezen we in de attributen van toestel een stroombaan. Ik plaats die op een stroombaan en je zal zien dat deze op stroombaan F ingetekend wordt. Zo kan je dus ook toestellen rechtstreeks aansluiten op een stroomkring zonder te moeten verbinden met een stopcontact. Om nog een voorbeeld te geven van toestel, kies ik eventjes hier voor een motor. Laten we zeggen voor een roll-out motor aan een raam. Ik plaats die aan het raam en ik ken die toe aan een kring. Op het draadschema zal je zien dat de kring hash hier een motor bijgekregen heeft. En deze kunnen we dan weer gaan schakelen met een Rolex schakelaar op dezelfde manier als we een verlichting schakelden, namelijk door met de controltoets te slepen naar de motor, of we hadden het ook kunnen doen via de attributen van zowel de schakelaar als van de motor. U ziet nu dat de motor is geschakeld door een Rolex schakelaar. Wanneer we nu bijvoorbeeld in dit geval een buitenverlichting plaatsen en we plaatsen die op een kring, verlichting buiten, en we laten die schakelen door een bewegingsmelder. We plaatsen een bewegingsmelder
op het situatieschema. We kunnen ook hier weer gaan de attributen wijzigen of een label geven aan deze melder. En met de controltoets en het slepen laten we deze melder het verlichtingspunt buiten schakelen. U ziet nu dat op de kring K de aanwezigheidsmelder staat met het verlichtingspunt. Wil ik nu nog bijvoorbeeld een schakelaar plaatsen aan de binnenkant van de woning om deze buitenverlichting te schakelen, dan kan dat op twee manieren. Ofwel plaatsen we deze schakelaar in serie met de bewegingsmelder, waardoor we de bewegingsmelder uitschakelen op het moment dat we deze schakelaar uitschakelen. Of we zetten de schakelaar parallel met de bewegingsmelder, zodat we onafhankelijk van elkaar kunnen het lichtpunt aan en uitschakelen. De schakelaar parallel zetten met de bewegingsmelder kan ik doen via de attributen. Ik kan hier aangeven, schakelt parallel met een melder, en hier zullen alle melders die op het situatieschema, hier of op een ander situatieschema binnen het project aanwezig zijn, opgenomen worden. In dit geval is er maar één bewegingsmelder op kring K1 en ik kies deze. Deze schakelaar is nu parallel geschakeld met deze bewegingsmelder. Kijk op het eendraadschema, dan zien we ook dat dit zo is aangegeven. Willen we echter in serie laten schakelen, dan gaan we kiezen voor schakeld, niet parallel met, maar het verlichtingspunt. Rechtstreeks K1, ja. En op het eendraadschema staan ze nu in serie getekend. Ook dit kan weer wat sneller. Wanneer ik met de muis en de controltoets de schakelaar verbind met het lichtpunt rechtstreeks, zal er een serieschakeling gemaakt worden. Ga ik met de schakelaar verbinden met weer controltoets en de muis met de bewegingsmelder, dan zal het weer parallel getekend worden. Wanneer we nu op het eendraadschema gaan kijken, dan zien we dat we naar onze kilowattuurteller, onze tellerkast, hier een symbool hebben die aangeeft dat de installatie geaard is. En we hadden hiervoor een 12 ohm spreidingsweerstand opgegeven in onze installatiedata. We merken hierop dat er geen aardingsonderbreker is weergegeven op het schema. Gaan we naar het situatieschema en gaan we naar overige in de menubalk en kiezen we voor een aardingsonderbreker, dan kunnen we die plaatsen op de plaats, op de fysieke plaats waar deze zich bevindt in de woning. Wanneer we nu gaan kijken op het eendraadschema, zal je zien dat de aardingsonderbreker wel is weergegeven op het eendraadschema. Volgens de AREI is het verplicht om de aardingsonderbreker of de locatie van de aardingsonderbreker op het situatieschema weer te geven. Net zoals de tellerkast ook weer onder overige te vinden en de verdeelkast. In de attributen van de verdeelkast kan je hier ook aangeven over welke verdeelkast het gaat. Hadden we hier meerdere verdeelkasten gehad, hadden we hier een lijst met meerdere verdeelkasten gekregen en konden we hier kiezen over welke verdeelkast het hier gaat. De naam van de verdeelkast wordt dan bij het situatieschema geplaatst.